Wat een prachtige dag wordt net, dan is het gewoon simmer. Dan is het haast simmer. Dan kom je om die 20 graden daar in het oosten en het zuidoosten. En dan is dat gewoon een warme dag. Ja, richting kustgebieden laat die temperatuur wat lager. Het koeltje stut zich op en dan gaat het door de wind. Joen en vannacht, wel, het wordt een vrij heldere nacht. En de temperaturen, ik denk dat we uitkomen zo tussen de 8 en de 10 graden. En het zijn al volle hegere temperaturen dat we wend binnen daar rond het tijd. Ja, de wind ja, die zal zwak of matig wezen. En die komt nog altijd uit noordelijke richting naar het noordwest. En dan zeggen we naar morgen. Er is morgen wat meer bewolking, maar er is morgen ook nog voor flink wat zinnen. Alleen nog komt die temperatuur wat lager uit als jood. Zijn 15, 16 graden in de kustgebieden en op eilanden zijn 18, 19 graden verderop de provincie. De hegere temperaturen in het oosten en het zuidoosten. Ja, daar is het al wat smoeker. Want de wind is morgen ik wat sterker. Komt uit noordelijke richting waai, is matig en vrij krachtig. En dan dat lange Pinksterweekend. Maar de Pinkstermanje, maar de Pinkstersneun. Maar eerst de sneeuw. En de sneeuw houdt toch altijd nog een gemiddelde temperatuur in onze provincie van zomer bij de zonnetje 18 graden heen. En de Pinkstersneun die houdt zijn 19 of 20 graden. En dan hebben we het door flink wat zinnen. Op sneeuw komt er stadig gewoon meer bewolking. Het eerste regenwetter valt dan in de nacht of letter in de jong. En dan Pinkstermanje. In de maand is waarschijnlijk nog wat regen. Daarna komt de zinnen weer eens even te verschijnen. Ja, een temperatuur om bij de 16 graden heen en een matige en vrij krachtige wind uit het noordwesten waait. Zo ziet het er voorlopig uit. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.